Brazilië weer rondom te borkjen. Heel wat Friezen gingen na de Tweede Wereldoorlog hinnen. Karambei viert dat 100 jaar in de eerste emigranten kwamen. Karambei leidt in het zuiden van Brazilië, op een hichte van Paraguay. Emigreren weer in de tijd een hele onderneming. In menig Nederlands hart sluimert het verlangen over de grenzen te trekken naar verre oorden. Daar hebt ge de Friese boer Dijkstra van Oppenhuizen, een dorpje onder de rook van Sneek. Hij bevindt zich op dit moment dat ge dit leest aan boord van het stoomschip Lely en zet koers naar Rio de Janeiro. Hij is niet alleen. Hij gaat met zijn gezin van 8 personen, een knecht en niet minder dan 41 stuks Fries stamboekvee. Dijkstra is geen avonturier, geen gelukzoeker. Hij weet dat hij der ginds zal slagen in Brazilië. Ja, je wil beginnen met deze mooie foto hè, van de familie. Ja, nog in Nederland is in 1941 waarschijnlijk, want ik geboren weer. Het is mijn huid en 2 vrienden. En de pleert je daar op de achtergrond? Ja, de pleert is hier op de achtergrond. En het motief dat wij naar Brazilië gekomen zijn, dat is voornamelijk vanwege Omke Lolke. Dit is Omke Lolke. Met 2 zwanen is er hier naar Brazilië gekomen. En die wil graag zien naar mogelijkheden van zijn been. Want die hier in de kranten lezen een pleert wat hier te Cape weer. En dat stier hem heel goed aan. Het klimaat weer goed. Dan kon je Nederlands praten, want er is al Nederlandse nederzetting. En vriendelijke mensen. En hij zei, nou dat is een plaag om je kennen wel naar daar. En dat is ik de reden was dat mijn hart besloot nam om hier te gaan. Het was een zwiere reis. Weet je dat nog? Ik kan me herinneren dat het op griezelig tekeer ging. Ik hier de grootste wil, want ik wil mijn baltje gaan spelen in de kamer. En die bal die gewoon alle kanten nu in het rol, dat weet ik nog. En ik weet nog dat ik wekker was onder het bed een keer. Maar als band, ik ben nooit zeeziek geweest of zo. Ik hier nergens geen les van. Het was een enorme verhoring, ja. Het is altijd een zekere stress dat je van je geboorteplak hellen wordt als band. En je gaat naar een oorlog. Ja, waarom? Dat gaat wel in je Holland natuurlijk. Je weet net alles. Hè? Dijkstra joeg sigaren aan de Braziliaanse ambtenaren en kreeg een zaatvee het loon in. Hij houdt van de fokkerij en die wordt dus in de veefokkerij hier. En dat is me heel goed slagen, want hij is daarna nog 3 keer waarom gaan naar Friesland om meer vee te importeren naar Brazilië. En dat werd toen een hele goede business, volbloed vee. Brazilië echt vragen naar goed vee. In de eerste jaren had men altijd een boon, alle bonen die we hier, die waren al hier opgefokt voor veredeling van het vee hier in Brazilië toen, het Friese stamboek. Toen is Hendrik Meijer, dat weer toen de landbouwattaché in Rio de Janeiro, die kwam met mijn hart met de president te praten om het vee te importeren. Dat moest een bepaalde vergunning hebben toen in die tijd nog. En dat slagen? Ja. Dat weer wel bijzonder zeker? Ja, dat weer iets aparts. Maar dat jouw huid dat zou trots zetten en dat zou dieren? Ja, mijn huid is echt een ondernemer van geboorte. Karambei viert een wekenlang feest ter gelegenheid van 100 jaar emigratie. De 6 Nederlandse kolonies die doggen mij. Franke Dijkstra had een bedrijf van zo'n 450 kei. Ik ben een heel groot sokkenbedrijf hier in Brazilië. We zitten in Brazilië op de 16e plak. In opbrengst, zeg maar. Maar als opbrengst per koos zitten we in de eerste plak. Maar in opbrengst, zeg maar, totaal melken. Zo groot is het bedrijf net. Maar zitten wij, zeg maar, op 4,5 miljoen liter per jaar. Naast de melkerij had Dijkstra ook nog bouw. En
en de landbouw. Dat giet ik terug, want dat doet mijn zoon. Hij had een 1500 hectare groen in de landbouw, zeg maar. En mijn schoonzoon doet het vee en de bergen. Brazilië heeft echt nodig managers nodig die het mensen werk houden. Wij hebben 44 man personeel in totaal. Vind je dat die mensen een goed leven hier, hè? Die bij jou werken? Ze zijn over het algemeen heel tevreden. Ze willen altijd, als ze voortgaan, graag weer omkomen. Over het algemeen is de verhouding met het personeel heel goed. En ze verdienen heel goed. Absoluut boven het gemiddelde van de omstreken. Wat verdienen ze? Nou, ze zitten hier op zeg maar zo'n 800.000 euro per maand, zeg maar, gemiddeld. Goede fijnten. Euro reken je het dan in om? Euro, ja. Ik heb ook euro's, ja. En kun je ervan besteden? Daar kunnen hier goed van rondkomen. Want ze hebben in de regel al hier een huis, ze hebben melken, ze hebben hout en lucht en water. Al hier erbij, zeg maar. Dus dat scheelt ik aardig. In Brazilië zucht men nog rondom sloppenwieken. Nou, de meesten in de sloppenwieken, uw personeel, die loopt de neus even op. Die selecteren nog volle meer dan wij doen. Die proberen ze er heel afstand van te nemen. Want ze willen zich iets meer dan de normale. Maar waarom loeken ze daar nog eens voor op? Omdat zij het meer bereikt hebben. Dat is de eerste stap naar een beetje meer hogerop. Maar hier die mensen die in de sloppenwieken dat herkennen? Iedereen kent het, dat ze maar werken willen. En werken er genoeg. En studeren willen natuurlijk. Terug natuurlijk bescholing, dan krijgen ze wel ideeën en dan willen ze verder en dan willen ze beter. Dat zit er absoluut wel in. De 6 Nederlandse kolonies doggen aan de Zeskamp mei. Arapoti, Holambra 1 en 2, Castrolanda, Nomitoke en Carambi. Altijd een heel werk om zo'n zeskamp weer helemaal origineel te organiseren. En nieuwe spelletjes uit te vinden. Dit hier heeft helemaal te maken met immigratie. Dit eerste spel hier, het is de veehouderij. En het spel van de landbouw. Het spel van de fabriek, van de eerste kaasfabriek. Penalização em vista. Dus alle elementen van het leven, een beetje hier. Após o término do jogo e a contagem dos pontos, o juiz da linha. De dorper, dat ben dus die zwartkopmieren, die komen uit Afrika. Maar deze Christian, er zit Algypte in en er zit Bill in en die kunnen heel wat verbeteren. Dat is een enorm boek wat je er gaat. Ja, en het wapen staat er dan ook op, hè? En ja, het begint in 1500. Dit zijn foto's van verschillende families, hè? Hier hebben we weer. En waar komt jouw familie ik zit bij? kijk, die uit John. Frans en mijn pa die zijn in John. Ja, hier komt dus mijn huid niet van de dag. Mijn pa is zijn eerste vrouw, Willemke. En de tweede vrouw, het weer Botje. En ik heb dus een zuster en die heet Willemke Botje. Ja, hier komt mijn huid niet op. Dat ben huid, dat is Huidemem, Peters en Renske Sigma. Dat is Omke Niers die naar Canada gegaan is. Dat is tante Cornelia en dit is Omke Jacob. Vlak na de oorlog, nou, in 1953, toen werd het wat moeilijk
in Europa. De communisten die zitten net z'n vier voort in Duitsland. En het was nog een beetje een malaise tijd toen. En toen je dus de immigratie die weer over heel Nederland, wie er meer mensen die emigreren gingen. En mijn oomke die woonde in Amsterdam, die ging naar Canada. En ik hier familie die ging naar Nieuw-Zeeland. En mijn huid die woonde ik wel graag voort. Maar omdat mijn broer net helemaal gezond was, mijn broer Piet, die moest nog geopereerd worden aan de knibbels, aan de voeten en zijn haan en aan kin. Hij hier dus een stilstand van een groeistilstand. Hier de hand toen de lieds jongen weer. En omdat wij dus hier in de familie hier die net helemaal gezond weer, mochten wij net naar Canada, waren die afgekeurd. En naar Brazilië wie dat net zo. Mijn huid die weer naar achterbleund. Die moesten dus nog die operatie doen. En toen wij onderwijs waren in Las Palmas, dat eiland waar we de boot aangang, toen gingen we radiocontact weer met Nederland. En toen kregen we het bericht dat mijn broer in de operatie bleun is. Ja, ik heb hem nooit gezien. Ik ken hier niks aan de het leven. Hou je van die beesten? Ja, ik vind het mooi werk. Dat komt natuurlijk maar hier. Ik word er heel langzaam mee beginnen om een keer voor het huis het gas opzetten te laten. Een beetje kwad houden. Maar het is gewoon uitgegroeid. En het is lichtwerk, je kent het... Je kunt wel even volhouden, dit werk. Ik kan het mooi doen, ja, ik kan het mooi doen. Dan gaan we weer verder. We zijn in groepsverband hierheen gekomen. De groen werd we opkwam, dat wisten we al, werd dat laai. Dus wij kwamen hier aan en toen stond er een score. Werd wij dus eerst in Wennikoen en werd dus het vee, wat we mij noemen, dat we dus een voordeel dat we naar Brazil mochten wij spullen meenemen. Dus je ging je eigen spullen van huiserijen en andere dingen meenemen wat ze wisten dat je hier makkelijk verkopen kon. En dan ging je een weer geld om aan de gang te komen. Zo, hier heb je mooi gezegd, hè, hoe de wereld hier aan de rechterkant. Nou, wat hier tussen is, dat is dan de rivier, hè, bij de bosk. En daar zit ik wel meer wild in. Losrende hoen en de puma, die houdt wel van skiën, maar ja, goed dan. En ja, je die weer voort. Nou. Mijn huid, 53, in september 53 is er overleden aan zijn hart. Terwijl er onderwijs weer naar São Paulo. Hij was altijd bezig met vee-import. Ik werd toen 12 jaar. Ik ben opgegroeid zonder het huid, zeg maar nou. En dus ik krijg 12 jaar, dat is de tijd dat je huid ook redelijk nodig hebt in de opgroei. Dus ik ben een beetje in het wilde opgegroeid weer. Ken je de meeste mensen niet je lezen? Nou, de meesten wel, ja. Ik heb alles meemaken, van het begin aan. Dit is de oude pionier Aart-Jan de Geus. Zijn vrouw Leentje Kranendonk is in 24 overleden. En hij in 29. 1929 is hij overleden. Die is hier in 1913 komt. Hij is echt een voorloper geweest. De coöperatie neemt een belangrijk plek in Caranbei. Nou, de eerste kolonisten, of de eerste immigranten, die kwamen van Zuid-Holland. Dat waren de Batavieren dan. Hè? Het is heel langzaam aan gegroeid. Hè?
tot in de jaren 70, 80, 90. Toen werd het een groot concern. De Batavo is in heel Brazilië bekend. Het was vroeger bouwland hier. Hè? Hier hebben we aardappel geplant, de maïs geplant. In de jaren 50. Mijn vader en mijn oom. Het is nu allemaal asfalt. En, maar je ziet de koeien nog, hè? Ja, je kunt de koeien nog zien. Dat is wel leuk. Ook landbouwproducten worden hier te verwerken. Het is niet alleen melk. Ik denk dat vandaag, de laatste jaren, is de landbouw groter, de omzet van de landbouw groter dan de melkomzet. Het is heel complex, hè? Ja, het is een reuze complex geworden. Ja, het is niet meer van ons. We hebben de naam Batavo, het merk Batavo bestaat nog. Dat is bekend over heel Brazilië. Ja, het is hier begonnen. Ja, waarom is het niet meer van ons? Brazilië ging open in de jaren 90 voor. Het was altijd een gesloten land geweest. Dat was ook, de concurrentie werd veel sterker. Wij concurreerden dus met Nestlé, met Parmalat, met Danone en zo. En wij waren maar ergens klein vergeleken bij die grote. En zodoende kwam het op een punt te zeggen, die boeren, dat zijn dus de eigenaars van de coöperatie, gaat het wel goed in de toekomst? Kunnen we die beter verkopen? Ja, de meesten die zijn ervoor geweest om het te verkopen. Ik persoonlijk vond het jammer. Ik zat toen in het bestuur, ik was de voorzitter. Maar ja, de meeste stemmen gelden en het is verkocht. Hier heb ik heel wat jaren doorgebracht. Hoeveel mensen werken hier ongeveer? Ja, ik denk van een 4.500 mensen ongeveer. Ja? Hier was het kantoor, dus het bestuur. Ja, en hier was mijn kantoor vroeger. De laatste jaren van de coöperatie heb ik hier doorgebracht. Dit kantoortje. Zo was het. En het is nog niet veranderd, maar het is niet meer voor ons alleen. En dat is ergens, wat ik zei, doet wel een beetje zeer. Hè? Als je dan weer terugkomt en zo. Maar je komt weer nog dikwijls. Ik heb nog veel contacten met mijn ex-secretaris en zo. Dat is wel leuk. Dus er is eigenlijk helemaal geen... het is een beetje weemoed, maar voor de rest niks. Dat is prima. De producten van Batavo zijn ook bekend worden door de sponsoring van de voetbalclubs Grêmio en Flamengo. Maar het is mooie tijden geweest. Hè? Het is altijd goed in mijn zin gehad. We hebben dus veel kunnen doen, ook voor de Brazilianen, hè? Voor het land en vooral voor onze staat. Onze inbreng, vooral op het gebied van technologie. Zowel in zuivelproducten als ook in landbouwproducten. Het is altijd erg gewaardeerd en we zijn er altijd voorlopers van geweest. En dat is, daar zijn we ergens wel trots op, hè? Dat we dat hebben kunnen doen. De BSB'en van de Gredanissen komen op Snijtermoorn langs. Ja, en jij kan wel praten. Maar dat is mooi wel. Ja, zo gaat het. En in wat voor vakken zitten je BN en BSB'en nou? Ben ze nog in de landbouw? Of ja, toch nog in de landbouw, in de veeteelt. Ja, kleinkinderen studeren allemaal nog. Ze allemaal hoger beroepsonderwijs op dit moment. Dus ene voor landbouwingenieur, een andere voor advocaat, rechten. Eén is net afgestudeerd en een ander doet medicijnenstudie. Dus eigenlijk van alles wat. Even achter de poest. Ik ken vanavond weer een Fries en daar Dus daar zit dus Italiaans bloed in. Ai. En hier zit dus Spaans bloed in. Plus het Nederlandse. Nou, hier zit een beetje Duits bloed in van Sanneman. En verder dus Spaans. Hè? En daar zit Italiaans bloed in van Romanelli. En een beetje Indiaans. Zit er ook nog in de verte, dus. Indianen. Ja. Ja. Bijna Indië. Você consegue falar butter, brie en grilled cheese? Nossa. Eu sei. Butter, brie en grilled cheese. Vai dat not zeggen kennen? Então, butter,
bruine grienetjes opgebrekt. Maar dat met 6 keer is geen op Roos de Vries. Ah, dan moet ik het vallen. Op de basisscholen van KNBI wordt nog Nederlandse les jong. Gebruiken jullie thuis nog Nederlands? Een beetje, ja. Een beetje? Ja. En wat is een beetje? Met mijn opa en oma. Maar je ouders die praten Braziliaans, Portugees. Mijn mama praat, omdat ze is een Braziliaanse. En mijn vader praat, ja. Ik praat Nederlands met mijn opa's en oma. En met mijn omen van Holland. Thuis praten we een beetje Nederlands, maar meer in Portugees. Mijn vader heeft uit Nederland gekomen. Wanneer hij klein was, dan praat hij met ons Nederlands. En ik praat met mijn oma en opa in Nederlands. Vind je het belangrijk dat je het kent? Ja, vind ik heel belangrijk en leuk dat ik aan een andere taal praat. En onderling hier op school, praten jullie dan ook Nederlands met elkaar? Ja, omdat niemand weet wat we zijn zeggen, dan praten we Nederlands. Omdat niemand kan verstaan aan Nederlands. Als we huiswerken maken, mijn mama zegt dat we moeten altijd nu doen, omdat als je nou doet, klaar is klaar. Van de 260 leerlingen van deze school volgen 29 leerlingen de Nederlandse les. En gaat dat achteruit? Ja, langzaamaan, jammer genoeg gaat het langzaamaan achteruit. Maar ze hebben wekelijks les in het Nederlands? Ja, elke week hebben elke groep heeft 3 uur Nederlandse les, minimaal. En ja, je zegt het gaat achteruit. Is het binnen een 10, 20 jaar helemaal afgelopen met het Nederlands? Ja, aan de ene kant zijn we blij dat we het tot nu toe nog altijd volgehouden hebben. Ook al bestaat KNBI 100 jaar. Maar we merken dus dat het elk jaar minder wordt. En dat ik denk dat over 10 jaar dat het misschien afgelopen is. Ja. Vind je het jammer? Ja, ik vind het heel jammer. Want ik vind dat als je de taal verliest, dan verlies je een deel van je cultuur. Franke Dijkstra liet u zien bedrijfsjen. De compostering, dat gebeurt hier dus. Hoe donkerder de kleur, hoe verder dat het al heen is. Het meeste lijkt al op het longer. Die grotere bult die erachter zitten, daar worden de beesten in begroeven in verse stront, zeg maar. En dat verteren ze ook heel gauw. Nou, het waar hier, dan kun je eigenlijk... Dan worden ze miauwt min of meer hier terug heen en dan weet ik wel het loont. En hoe vier rent je loon nou? Bij de daalloon, zeg maar, die een beekje of een rivier. En daaronder heet de grote rivier. En dan giet het tot onder aan die grote rivier en dan aan de andere kant van de rivier giet het tot aan de stad her. En dat is Ponte Grosso? Ja, dat Ponte Grosso, ja. Dat laat je in de stad aan. Hoeveel hectare groen had je dan? In totaal 2000 hectare. Die band door de reet, is dat vanwege de erosie? Dit is voor het water, dat het water geen snelheid krijgt. En dat verdelen we beter over het loon heen. Voort. Hier komt het in zijn gat te lonen, op te slaan je nest. Het milieu is belangrijk voor Franke Dijkstra. Hij is promotor van het directe inzetjen. En jouwt er over de hele wereld lezingen over. Dat betekent net meer ploegje. Dit lijkt het hele zachte groen hier. Hè? Is dat ik zo? Ja, die groen is behoorlijk zacht, maar het is ik al 30 jaar dat we hier op land zien zonder te ploegen en zonder de groen te bewerken. En toch dat er de wattels, zeg maar, die maken het kanaal in de groen. Plus de insecten. En je kan zien dat als je de planten uitloeken, dat
alles wat hier groeit, die wortels, die rots je weer en er komt weer lucht in. En dat is natuurlijk, plus de biologische toestand die we in de groen hebben, dat zaak ik ontdraaien had. Daarom blijft die groen gewoon zacht, zonder te ploegen. Dus daardoor krijg ik iedere keer meer organische stof in de groen, vruchtbaarder. Dus daarom hebben we een groei in de productie en zachtere groen. En dat moet je dus gewoon zo gebeuren laten? Dat ligt je gewoon rotje op de groen en de natuur die neemt dat op. Zo simpel kan het wezen. Zo is het uiteindelijk. Je moet de natuur beginnen te begrijpen hoeveel de natuur behandelen wordt. Het is net oors dat in het bos, zat het in het bos natuurlijk gebeurt. No? Die bladeren vallen oude takken, die rotje weer en die gaan weer naar beneden. Dat is een recycle. No? De nacht is voorbij, de zin is vrij om heug te gaan. Als het de dijk, de morgen is te mij om stil te staan. Leven wie vrouw. Wat ik heel leuk vind is dat er nog zoveel Nederlandse cultuur bewaard is gebleven. En de taal, de mensen spreken de taal nog. Dat is heel bijzonder, weet je dat? Want op een heleboel andere plaatsen in de wereld zijn Nederlanders opgegaan in de gemeenschap van het land. En hier is het een beetje bij elkaar gebleven. Siem van de Ploeg. Siep van de Ploeg. Siep van de Ploeg. Siep van de Ploeg. Jou wie die hoort, jou wie die het, als du het doos maar mij. Hier is mijn hoort, hier is mijn het, jou wie de steen ondij. Lang wie het komt, en zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zien wij. En krekt boeten KNBI wordt een nieuwe zuivelfabriek bouwt. We hebben 7 jaar geleden onze zuivelfabriek die we dus hadden met 2 andere Nederlandse kolonies verkocht. En ja, we dachten dat het wordt misschien een beetje moeilijk met al die concurrentie, met die grote multinationals en zo. We zijn toch tot de ontdekking gekomen dat we weer moeten beginnen met waarde toe te voegen aan onze producten. Hè. We zijn begonnen weer met zuivel zoals 80 jaar geleden of 85 jaar geleden toen de coöperatie ontstaan is. Dus dit is een hele nieuwe fabriek, heel modern. Een van de modernste zuivelfabrieken van Brazilië, denk ik, op het ogenblik. En we hopen dat het echt vrucht zal voortbrengen. Hè. En wat is de toegevoegde waarde dan? Ja, dus alleen melk en bulk verkopen, dat is heel gemakkelijk. Hè? Maar de grote fabrikanten die gaan dan aan die prijs zitten te trekken natuurlijk. En als je daar geen ander alternatief hebt, dan zit je vast. Dus als je zelf een zuivelfabriek hebt, dan kun je dat of je verkoopt het naar buiten of je voegt er waarde aan toe in de vorm van de melk afromen en de melk centrifugeren, de melk pasteuriseren, steriliseren. En dat zijn allemaal mogelijkheden. En later ook melk te gaan verkopen in pakjes, hè? Gesteriliseerd en misschien in de toekomst weer met yoghurt beginnen. En hoe heet die? Frisia, ja. De eerste waren de Batavieren, dan komen de Friesen aan het woord. Hè? Dat is leuk.